Goeie. Goeie. Ah. Kom maar in. Jo, binnen Ulbe? Ja hoor. Nou, joh, hier een mooi plakje, zo. Ja, nou ja, dat moet ik wel. Nou, wij binnen hier van hier binnen wij op de Amelon even op visite. En er wien al wat mensen die zo'n ging ik even bij Ulbelon. Dus dat is ik een mooie Amelander. Ja, ik ben een oude zoon, ik ben geboren in Harlingen. En ik ben een adoptiekindje, zeg maar. Ik ben met 2 jaar hier gekomen. Ik zat in een weeshuis in Groningen. Dus ik ben eigenlijk een pupje uit de window. Zo moet je zien, zeg maar. Zo ben ik hier gekomen. Mijn eerste herinneringen liggen hier hoor. Ik voel me ook geboren in Eilanden. Dus dat, ja, eigenlijk wel getogen, niet echt eerlijk geboren. En wat maakt het Amelon zo bijzonder? Ik kan me nog herinneren, lang geleden toen ik in het dorp zat, dat aangebeld werd. En was er een mevrouw en die zegt van, mag ik u wat vragen? Maar ik zeg, natuurlijk wel. Ze zegt, nou, mijn dochter die wil eigenlijk op stap vanavond. Kan dat? Hier, zomaar. Een jaar of 17. Ik zeg, nou, lieve schat, al gaat ze in de blote kont op stap, er gebeurt er helemaal niks. En de criminaliteit hebben we hier eigenlijk helemaal niet. Ik zeg altijd, als ik in Leeuwarden had gewoond op een flatje, was ik 4 keer in de maand leeggeroofd. Dan had ik deuren toch altijd open, hoor. Dat doen we hier ook. En dat zijn we ook zo gewend hier. Ja, ik zeg eerlijk gezegd, ik heb geen eens een sleutel van mijn huis. Dus ja, als mijn vrouw me vlot doet, kom ik er niet in. Want ik heb helemaal geen sleutel van het huis. En ik zeg ook altijd, laat open. Alsjeblieft, laat open. En dat doet ze in de regel ook. We hebben ook een beetje onze eigen regels als het ware. Wat, ja, qua justitie, ik zou niet zeggen dat we hier alles mogen en kunnen. Zijn wat ja, niet verworven vrijheden. Eigenlijk meer vrijheden van die er altijd al waren. En ja, dat maakt het ook weer leuk, zeg maar. Daarom wil ik niet zeggen dat ik alles maar mag doen. Nee, absoluut niet. Maar het gaat wel ja, gemoedelijker, zeg maar. En ja, word je een keer aangehouden en ja, wel leuk met zo'n karretje. En hij had gelijk. Hij zei, jongens, dat kan echt niet meer, dat karretje. Dat er zat geen kenteken. Ik zei, je weet toch wat ik het ben, houd op de oude hoeren. Maar hij zei, dat kan echt niet meer. Maar het regende en hij had geen jas aan. En dan proberen wij, een jongen die verkering met mijn dochter heeft, probeerde hem zo lang mogelijk buiten die politieauto te houden, dat hij zeker dat is, joh. En op een gegeven moment heeft hij dat zelf ook al in de gaten. Maar hij heeft ons laten stoppen, wij hem niet. Ja, dus dan elke keer als je weer in de politieauto zo van, oh, wacht even, meneer, we moeten nog even weten hoe dit en dat zat. En zo, weet je wel. Maar dat weten we van elkaar, hoe dat in elkaar zit. Dat is toch fantastisch. En dat is een beetje die haat-liefde verhouding. En ja, dat is geweldig hier. Dat is fantastisch.